En dit gaat dus door in je, dat zal weer dan misschien helemaal verwant veel, of ook misschien niet wel, dit het heftig ontkent dat er wat onhaan is. Nee, een crisis maakt net jitter, ach zo slim is het ik weer net. Nee, ik wil er meer van weten, maar soms denk ik, ben ik te let. Als ik sjoch naar wat net hier is, net die stutje of die baan, die het ons als het nog hier is, zou ik het dan beter dwaan. Nee, een crisis zal net wezen, het is geen drama, net fataal. In de boeken stiet te lezen, op mijn leeftijd is het normaal om te denken, oh was die een haast, hij was alweer nog last, als het wel lekker in die vel zit en de goeie dingen doet. Deze crisis, kriebels, zeuren, savantsuntjes in mijn ogen, heel dit weg was een misteuren. Maar diezelfde vraag, waarom is mijn leven zat het geen is, het ons of beter kent. Het is of ik een reden train is,